Hallo, daar zijn we weer. In de vorige video vertelden we hoe we toch bij het idee kwamen om alles te verkopen en te gaan reizen met ons gezin. Nu nemen we je mee naar wat er toen gebeurde. Want ja, dan maak je dus zo'n beslissing. Maar ja, wat dan? Hoe dan? En alles wat daar verder nog achteraan kwam en bij kwam kijken. Dat liep natuurlijk allemaal wel een beetje in elkaar over. In de tijd dat wij nog geen beslissing hadden gemaakt, waren we natuurlijk wel al aan het nadenken over waar we dan wilden gaan reizen en hoe we dan wilden gaan reizen. Maar omdat het anders een beetje een grote chaos wordt, ja, gaan we er even per onderwerp even voor. Vooral ook zodat wij niks vergeten te vertellen. Nou, laten we beginnen met het soort reis. Nou, daar hebben we, ik denk geen 3 seconden over na hoeven denken. Want het werd hoe dan ook een camperreis. We hebben eigenlijk altijd al heel graag met een camper gereisd. We huurden ook overal altijd campers. Dus dat stond eigenlijk meteen vast. Met een camper gaan we reizen. En in welk land? Dat hadden we eigenlijk ook al wel heel snel. Want Noord-Amerika was ons laatste continent waar we nog niet waren geweest. Ja. Dus Noord-Amerika werd het. We wilden helemaal van de Arctische Zee, helemaal in het noorden van Canada of Alaska, wilden we omlaag gaan rijden. Dus het land stond eigenlijk ook vast. We wilden naar Noord-Amerika. En daarmee qua seizoenen was het ook duidelijk dat we dat in het voorjaar wilden gaan doen. Zodat we een hele zomer konden meepakken. Dus we wilden begin april gaan vertrekken. En het soort voertuig. Daar hebben we wat langer over na moeten denken. Maar één ding was wel duidelijk. Dat het wel iets was met wat 4WD. Ja, 4WD of in ieder geval meer bodemvrijheid. Om toch gewoon wat makkelijker van de gebaande paden af te kunnen gaan. Want dat was altijd wel iets wat we heel graag deden. Toch proberen te zoeken naar plekjes waar andere voertuigen misschien niet meer konden komen. Dus dat is eigenlijk een beetje het verhaal wat betreft het globale plan. Ja, dan het voertuig. Het was in ieder geval duidelijk dat we iets met hoge bodemvrijheid wilden. En het liefst 4x4. Maar eigenlijk ook nog wel een klein beetje comfort. Op het moment van vertrek was Carlijn 1 jaar en 9 maanden. En we vonden het toch wel fijn om wel wat binnenruimte te hebben tijdens onze reis. Mm-hmm. En we hebben heel erg zitten twijfelen tussen een pick-up auto met een woonunit erop. Daktent was voor ons eigenlijk meteen wel afgeschreven. Zeker omdat we ook naar Canada en Alaska wilden. En toch ook wel eventueel een kouder weer zouden willen gaan. Dat wilden we eigenlijk niet met nog geen 2-jarig kind. En uiteindelijk na veel googelen kwam ineens ook de expeditietruck bij ons in beeld. En daar waren we toch wel van gecharmeerd. Toch wel door het comfort en de binnenruimte. Maar toch gewoon de mogelijkheid om ook wel gewoon van de verharde wegen af te kunnen gaan. En uiteindelijk zijn we in Zutphen bij Donkamp, een net gestart bedrijf, terechtgekomen die eigenlijk beide te koop had staan. En uiteindelijk hebben we dus inderdaad gekozen voor de vrachtwagen, omdat die gewoon zoveel meer comfort bood. En je kon hem helemaal zelf inrichten. En we konden hem helemaal zelf gaan bedenken en ontwerpen. En dat had gewoon wel onze voorkeur. Dus zo hebben we in juli, want dat was eigenlijk vrij snel na onze beslissing hoor, hebben we onze Mini, want zo heet onze truck Mini als Minnie Mouse. Want de kinderen stonden voor geen enkele andere naam open dan voor Mini van Minnie Mouse. Alleen hebben we maar een N laten vallen en een E, zodat het is ook echt een minivan, hè? Zo klein dat die is. Maar goed, onze Mini hebben we dus gekocht ergens begin juli. En toen kon het volgende project beginnen. Het uitdenken van een indeling. En
inrichting, alles. Ja, alles wat daarbij kwam kijken. Dat was een hele klus. Daar zijn we dus uiteindelijk... Nou, jullie hebben hem dus gekocht. En uiteindelijk was de truck dus klaar. Ergens halverwege maart, geloof ik. Het jaar daarna. En de truck was dus ook al gedeeltelijk klaar. En het is een brandweerwagen geweest uit Duitsland. Uit 1986. En het bedrijf Donkamp heeft hem dus al ingekort. En dus een woonunit opgeplaatst. Dus ja, gedeeltelijk was hij al omgebouwd. Hij was alleen nog kaal van binnen. Toen we hem kochten. Ja. Ja. Er is ook een trucktour ergens in een ander filmpje voor op het moment dat je meer details wilt voor wat betreft de indeling van ons huis op wielen. Het was in ieder geval heel klein werk met opmeten. Hoe hoog zet je een bank? Wat wil je met een bed? Welke indeling? Want ja, wat dat betreft hadden we eigenlijk nog helemaal geen ervaring met dit soort trucks. Dus het was gewoon ook echt een zoektocht voor ons. Ja, klopt. Heel veel gegoogeld, heel veel foto's bekeken die ik op internet kon vinden. Die overigens allemaal wel gebaseerd zijn op stellen die erin reizen. Er zijn weinig trucks, in ieder geval toen wij ervoor gekeken op dat moment. Die, van mensen die er met een gezin in reisden. En ook zeg maar inspiratie opgedaan gewoon bij andere caravans. Van hoe hebben ze het nou ingedeeld? Wat is nou handig? Waar loop je nu fijn? Bijvoorbeeld onze douche. Waar wil je die hebben? En hoe maak je gewoon het meest efficiënt gebruik van de kleine oppervlakte die je hebt? Ja, klopt. Maar goed, dus die tour die vind je dus in dat filmpje waar ik hiervan een link zal laten oppoppen. Dan verder naar wat praktischheden. Want ja, die sabbatical die moest natuurlijk wel geregeld worden. En dat werk van mij moest ook wel gewoon opgezegd worden. Begin jij? Bij mij was het dus eigenlijk aanvragen van sabbatical. Ja, best een dingetje. Want je zit met een team. Je moet zoiets aanvragen. Het was een 3 maand sabbatical met 3 maanden verlof. Want ja, alle vrije dagen die we nog hadden opgespaard, die kon ik dus mooi opnemen. En dan ga je dus met je staart tussen je benen naar je baas toe vragen van wat zou je ervan vinden als ik er 6 maanden niet ben? Ja, en dan reageer je collega's heel leuk van hey, wat ben je van plan? Wat wil je doen? Ja, dus dat was echt wel heel leuk en enthousiast. Dus daar werd ik wel blij van. Dus ik werd wel echt was gewoon leuk door het team hoe ze ermee omgingen. Ja, dus dat ging wel soepeltjes. Ja, en ik moest ook mijn lieve collega's het nieuws brengen dat ik ook echt de praktijk ging verlaten. Dat was ook wel gewoon een heel heftig gesprek. Maar goed, een begripvol gesprek natuurlijk ook. En vervolgens gewoon de praktische kant. Er moet een nieuwe collega geregeld worden. En allerlei andere dingen die erbij komen kijken. Op het moment dat je een maatschap gaat verlaten. Dus dat proces dat duurt allemaal. Wat natuurlijk ook allemaal samengingen met alle andere hectiek waar we ons op dat moment in gingen begeven. Want één ding is duidelijk. We wilden wel rust en minder hectiek. Maar de weg ernaartoe was er eentje met heel erg veel hectiek. Ja, dan ons huis. We hebben besloten uiteindelijk om ons huis te verkopen. En dat was best wel een wel niet verhaal. Veel twijfel en wikken en wegen. Ja, want we zaten eigenlijk waren we net bezig met een uitbouw. Want we wilden van een relatief kleine keuken naar een mooie grote leefkeuken. Dus daar hadden we onze zinnen op gezet voordat we eigenlijk dit in onze gedachten kwam. Dus we hadden net met de aannemer de contracten getekend. En er moest een heleboel gebeuren, want ik wilde ook delen zelf doen. En in dat proces zaten we toen dit eigenlijk kwam. En ja, dan ga je van de aanbouw van een keuken naar je huis verkopen. Ja, dat was wel heel gek. Ja, dat was wel dubbel inderdaad. Maar uiteindelijk hebben we het wel gedaan. Ja, want de prijzen waren natuurlijk echt sky high. En dat geeft je wel de vrijheid. En het was niet meer noodzakelijk om in de regio waar Eefke werkte te wonen. Omdat ze uit de praktijk was gestapt. Dus ja, dat gaf ons, als we terug zouden komen, veel ruimte om een nieuwe woonplaats te zoeken. Misschien wel dichter bij mijn werk of wat dan ook. Maar in ieder geval de vrijheid om dan nieuwe keuzes te maken. En bijvoorbeeld die reistijd van mij flink te verkorten. Ja.
En we hadden natuurlijk gewoon ons huis op wielen waar we in konden wonen. Dus het was niet dat we nou meteen bang waren, we kunnen niet meteen een huis vinden. Want ja, dat was gewoon prima een tijdelijk verblijf. Ja, klopt. Ja, en zo gingen we dus uiteindelijk van een wens naar een hele grote keuken naar een heel kleintje. Maar wel met een wisselend achter- en voortuintje iedere dag. Precies. Ja. Ja, en als je dan in zo'n vrachtwagen wil gaan rijden, dan heb je natuurlijk een ander rijbewijs nodig. Want dat mag gewoon niet met het normale rijbewijs. En dat was ook nog wel een dingetje. Mijn project was dus camper en zijn project was dus verbouwen. En ik begon dus ook eerder met mijn rijlessen. Of in ieder geval met de theorie en dus daarna ook de rijlessen. Dus ergens half december geloof ik had ik uiteindelijk mijn rijbewijs op het moment dat Pascal net zijn eerste rijles had gehad. Alleen toen ging het land weer in een tweede lockdown. Dus Pascal stopte dus met zijn rijlessen. En uiteindelijk was het maart, ja, of in ieder geval eind februari. En er was nog steeds geen zicht op versoepelingen. En dus dat ook Pascal zijn rijlessen weer kon oppakken. En inmiddels waren er ook heel veel berichten over de lange wachtlijsten bij het CBR en examens doen. Dus ja, eigenlijk hadden wij ons er al helemaal op ingesteld dat ik dus alles zou gaan rijden. En dat Pascal dus gewoon zijn rijbewijs niet zou hebben. Totdat eigenlijk vlak op het laatste moment die versoepelingen kwamen. Maar dat dus in de vrachtwagen rijbewijssector die wachtlijsten eigenlijk helemaal niet zo lang waren. En we gelukkig, misschien hebben we ook nog wel wat voorgekropen, maar ja, uiteindelijk heb jij gewoon je rijlessen kunnen doen in april. Toen we al woonden, maar daar kom ik dadelijk op terug. En heb jij, ik geloof echt anderhalve week voordat we vertrokken, heeft Pascal zijn rijbewijs nog gehaald. Ja, inderdaad. Ja, en ons geluk was dat ik wel al de theorie had, dus dat scheelde wel. Ja, dat scheelde. Je kon wel meteen gaan lessen. Ja, precies. Ja. Nou ja, uiteindelijk was het dus een enorme hectische tijd. Een buitensporig hectische tijd. Want ja, we werkten natuurlijk gewoon allebei. Die camper die moest gebouwd worden. En voor alles moest bedacht en uitgevoerd worden. Het huisverkoop, de aanbouw. Dus ja, het was een ontzettend chaotische tijd. In die tijd hebben we eigenlijk ook uiteindelijk Amerika moeten loslaten. Want ja, Amerika zat gewoon hartstikke op slot in april. En Canada ook. Dus hebben we eigenlijk volgens mij rondom de feestdagen bedacht van nee, we moeten dat uit ons hoofd gaan zetten. En hebben we de switch gemaakt naar Europa. 3 april, toen stond de verhuisvrachtwagen voor de deur. Ja. En ook letterlijk een vrachtwagen. Want ja, ik had toch mijn vrachtwagenrijbewijs. En zo zijn we met onze hele inboedel. Nou, we hebben ook veel verkocht. Maar wat van onze inboedel is naar de opslag gegaan. En zijn we uiteindelijk 3 april hebben we ons eerste nachtje geslapen in de camper. Ja. Nog voor de deur van ons oude huis. Heel grappig was dat eigenlijk. En toen werkte jij nog in de maand april. Ja. Werkte jij nog vanuit de camper. En wij dachten, in april, vorig jaar was het zo mooi weer. En het was koud en sneeuw en hagel en vorst. Dus we hebben meteen onze vuurdoop gehad. Wat eigenlijk ontzettend goed ging. Behalve het werken dan, want dat was wel hectisch. Okay. Want je bedenkt dan om gewoon in de camper te zitten en dat de kids en vrouw lekker buiten is. Ja. Maar ja, die kon ik niet naar buiten sturen. Dus kon ik voor in de cabine gaan zitten. En dat werkt toch net wat minder fijn. Ja, dus jij hebt het koud gehad, wij hadden het niet zo koud. Precies, daarom is dat wel een nuance. Ja. Maar goed, uiteindelijk hebben we dus begin mei afscheid genomen van familie en vrienden. En zijn we uiteindelijk half mei op pad gegaan naar Zweden als eerste bestemming. Ja, we gaan naar Amerika. Gaan we niet naar Zweden? En nu zul je misschien denken, goh, maar ik hoor de hele tijd dat halve jaar. Ja, dat was dus inderdaad ons plan. En we tikken nu bijna de 2 jaar aan. Dus de volgende video nemen we je eigenlijk mee naar dat eerste half jaar. En wat daar gebeurde. En wat ook maakte dat we nu hier nog steeds zitten. En Precies. Niet weer in een huis met huisje, boompje, beestje en werk in Nederland zitten. Ja. En mochten er trouwens nog vragen zijn, dan stel ze gerust hieronder. We beantwoorden ze met veel plezier. Tot de volgende!